Deze week ben ik op paard met jongster Nienke Laverman. Ze neemt dus mee naar haar weidem. Wie gaan del bij een borkerij Ja, het is zo grappig dat alles nog exact hetzelfde is eigenlijk. en hebben biet in de jaren toch veert. Ja, kijk erin jongens. Grote. Ik ben onderwijs naar Weidem voor een treffen met jongster Nienke Laverman. We hebben oorsprutsen bij haar thuis, op een rond van het dorp waar ze hikken en tuin is. Hey Nienke, goeiemorgen. Mooi. Goeie. Hoe is het? Ja, goed. Mooi zo. Welkom. Mooi. Dank je wel. Ja, welkom in het mooie Weidem, hè? Ja, het wiel heet het dan. Kijk, Boetenwaarden, Oh. het zwaarden. Het zit op het wiel. Ja, dit is vroeger een melkfabriek, zuivelfabriek. Hier zitten we in volgens mij de arbeiderswensjes en daar zitten wij nou in. ja. Dus ja, prachtig plak. Hey, en in deze omkring lijkt best wel wat skiertnis vandaag, hè? Nou ja, ik ben daar opgegroeid in Weidem. En ik had eigenlijk nooit verwacht dat ik hier weer tweeën komen zoeken. Nee. Maar het is door de leefde kaam. En ja, dat bevalt hartstikke goed. Dit is heel vertrouwd en heel bekend. Net als mij lijkt daar. Plakje beers. Ja, dat is beest. Nou, beers is een vis, dus net als mij mag dat een goed visplak wezen. Dat was een boordje. Ik heb een bootje. Nou, gaan we daarheen varen en dan kunnen we daar lekker zitten. En dan goed. vreeg ik die de ere van, hallo. Ja, nou best. Sunrise and slow, and it got the hammer down. Dit is wel heerlijk, denk ik, hè? Samen naar het visplakje daar varen. Het is een fantastisch plakje uit Simmersik. Hier dan tussen het rijdt, trottoiren, Ja. alle vogelloeren. Ja. No one around and when they get that call. We varen toch het uitstrekte loon naar Beers. Daar had Nienke als baan op wat. Een mooi plak om uw angels in te smieten. Dikke weer, mijn maiskorreltje erbij. En als uw aas in het water leidt, gaan we weer om naar de jeugd van Nienke. Hey Nienke, winter krijgt al hoor, deze omkreten, daar best echt grutbracht. Ja. Wat wil Lietse Nienke, wat wil dat van Famke? Hoe streunde die hier om? Nou ja, saai inderdaad. Altijd omstruinen door het land, dat herinner ik mij. En wij waren zelf net op een boerderij, maar er was wel een boerderij om de eind van de stritten. En daar wie ik eigenlijk altijd. De hinders, dat vond ik mooi. En er was altijd wat te beleven. Maar dat weer dan wel wat ik in mijn dagboekjes schreef. Van, elke dag moest er wel een avontuur beleefd worden. Er moest iets nice die hebben, iets wat ik dacht, wow, wat wie dat? En dat vond ik eigenlijk altijd wel boeten. Want eigenlijk altijd als het erop uitgongst, dan gebeurde er wel iets. Of maar hutten bouwen, of flatten mooit zien. En, Altijd boet door het bootje wel. ja, dat herinner ik me mijn jeugd. Hey, daar ga ik een mooie foto van. Ha. Dit wie Lietse Nienke die hier in de natuur baten, dacht ik. Ja. Maar ik ken me dit, als ik zo'n foto zie, denk ik, oh ja, dan weet ik gelijk bij wat ik dan gaat er een hele verhaal in. Dat is maar een lietstukje gas, right, wat is het? Ja. Maar er zit een hele verhaal in. Hè? Als band had je natuurlijk een enorme verbeeldingskracht. En ja, dat kon ik dan helemaal niet verdwijnen. Dus dan denk je van, oh, en dan oeren zitten en dan zie je wat er al hier gebeurt. Emmy van alles erbij verbeeld zie. Ja. Ja. En de natuur die is nou heel wichtig voor jou. Ja. Is dat toen ook al ontstaan? Viel dus daar toen ook al wat bij? Nou, dat denk ik wel. Ja, op zo'n moment is dat heel onbewust en dan is het heel vanzelfsprekend dat die natuur er is en dat je daar in thuis vielen eigenlijk ik. En later is het volle bewust te worden. Toen ik ouder werd, ging ik volle meer bezig met theater en met jongen. En nou, op een gegeven moment dan vind je een vak. Je denkt van, nou ja, ik met dit dan. Ik wil muziekvoorstellingsmaat zien. Maar dan komt in het nadenken over wat is dan het verhaal wat ik vertellen wil. Dan komt die natuur heel tijd weer waarom. En vooral is die diepe verbinding daarmee. Die rekt mij, die vind ik mooi en die is ik heel wichtig. Volgens mij, als we nou zeggen hoe we met de natuur omgaan, hoe we met de planeet omgaan, denk ik dat het heel wichtig is om dus die verbinding weer te herinneren. Omdat dat gewoon is waar we binnen. Ja, ik heb er hier een Hartstikke idee. zo, nog iets visje.
Ja. En wat is dit nou? Dit is een brazemke. Prachtig, hè? Nou, ik zet hem gauw even aan. Wie ben onderwijs naar Weidum. Want midden in het dorp staat een borgerij waar het Nienke als band vaak aan. We staan hier op een pleert, Nienke. Maar van mij samen een pleert, maar van die net. Van die is dit net samen een pleert. Waar ben je? Dan ben je op de borgerij van Sjoerd Zwierstra. En daar kwam ik van eigenlijk altijd. En waarom, want er zijn meer plakken geweest, er was Vanke vroeger kans. Waarom staan we nou hier? Nou, dit weer bij zo'n eind van de stritten. En hier weer gewoon altijd wat te beleven. Dus ik houd van hinders. Dus daar wil ik heel graag bij wezen. En verder weer ik van alles te beleven. Ja, hoe zeg je dat Wel eruit? wat. Wat ging je hier benijden? Wat ben je mondwaan? Ja, dan moesten we, weet ik veel, weer de kei uit het loon hellen. Of moesten we pinken keren. Of konden we mooi op een trekker een stukje. Of op een heersalder verstappen. Ja, van alles. Hier binnen mogelijkheden is bijna natuurlijk eindeloos. Als je hier verzinnen kist. Dus, en ik wil, dat bedacht ik me krek doen, door de stal rond. Oh, hey, ik wil zien hoe er kjeltjes geboren waren. Ik heb wel keizersneden mooi maken. Nou ja, dat soort dingen. En dat schreef ik dan ooit op in mijn dagboekje. Want dan heb ik weer een avontuur beleefd. Ja, voor dat is dus een heel wichtig plak. Ja, dat had achteraf het heel warm in het west. Ja. Ja. Helpt er nog iets naar Bob daar? Helpt er nog iets omheen? Ja, het is zo grappig dat alles nog exact hetzelfde is eigenlijk. En wat zo krijg ik al zoiets van, het viel dan nou alsof het krijg iets lietser is. Omdat je toen natuurlijk weer jezelf een stuk lietser. Dus dan liep alles grutter. Maar al die plakken en denk ik, oh ja, hier doen we dat, hier gebeurde dat en toen weer dit. En het is heel leuk, want ik ga heel lang net west. Nee. Ja, was die nou ook de inspiratie bij van die muziek, hè? Het vrije veld, de kei, de hinders. Zeker. Ja, als je dan zou om je heen sjoggen, dan is wel er is van alles aan de hand in de verhaal. En we maken een heel soort stikken. Maar dat denk ik soms soms even stilstaan bij het besef dat in feite alles voor een harmonieus leven op deze planeet is er al. Ik denk dat we dat soms vergeten. En weet dat het goed is, zat het is en dat het in goed is. Dat stoot het best leef en dat is het vertrouwen kist. En weet als het vrij best, vrij om lief te hebben elk moment op nacht. Vind je het net dat het er al is, lief? Dat het er al is, lief? Vind je het net dat het er al is? Dat alles er al is? Dat alles er al is, lief? Dat het er al is. Me no meter maids and parking fees, talking like the parrots in the trees. In 2007 had Nienke een reis naar Mongolië maken. Een avontuur wat diepe indruk maken en haar blik op een verhaal veroveren. In 2007 ben ik voor het eerst bij de nomaden in Mongolië geweest. Ik ben daar eigenlijk bij mensen koe ik blijven, dus bij mensen die het nomadisch leven. Die wonen mij wel een mannen daar opvangen. En daar zeg ik eigenlijk van, oh shit, hoe wij naar die verhaal zeggen, dat is heel oors, dat hoe ze dat hier doen. En daar hebben ze echt die blik van alles is verbonden, alles is van elkaar afhankelijk, alles is in je. En toen was het voor mij pas bewust. Eerst, ja, dan neemt ze dat onlangs vanzelfsprekend, maar we leven hier ik heel bot op een manier dat dat heel makkelijk vergist, dat alles verbonden is. Daar dacht ik, jee, en hoe kan het dan hier? Dat we hier zo oorstinken gaan binnen en dat we ons daar leven los van sjuggen, want waarom zou je daar los van wezen willen? Dus dat was een heel belangrijke reis voor mij en zo'n die tijd, ja, gaat mijn werk ik echt bewust over die connectie. Ja? Ja. Ja. Ja, kijk er jongens. Grote. Wat is dit? Dit is een grote brazem. Cheers.
Dan nog, hè? Ja, toch nog. Ja, we zijn al, maar er moet nog komen. Zo, dit is een mooie brasem. 1, 2, hoppatee. Nou, toch nog een grote vis. Oh, ja. Een stuk rutter, ja, als die horen. Ja, dan gaan we een hele Lietse brasem vangen. Ja, en een mooie grote. Dat is gewoon het verschil tussen jongen en volwassenen? Of Ja, eigenlijk wel. Ja, ja, die horen weer echt een jongen. Dit is een richting volwassen. Ja, ze kunnen nog volle groter worden. Ja, ze worden wel een centimeter 50, 60. Mooi, hè? Nou, denk ik, nou heb ik heel wat geleerd hoe die. Mooi, ja. Ik vond me echt een beetje een eye-opener. Ja, dat is wel weer even goed. Dat is mooi. Na je week in Biet, Joke Tjalsma. Zie neemt dus mooi naar haar naar Longen. Goeie!